jaar duurt, anderhalf jaar. En dan kun je normaal gesproken zonder kunnen doen. Ja. En ook alle trekken. Ja, niet goed.
Maar dat zei je al, jongens. Wij noemen de sterkste man van Nederland voor ik aan de top 3. Angelo van der Bas, van Helden. Voor het eerst is zijn carrière erbij. Prachtig vind ik dat. Vijf voorrondes geknokt. Volgens mij starten we dan met Alex Molen, de sterkste man van vorig jaar. De nummer 2, Niels Gordijn, Kelvin de Ruiter, Enzo Kouro, Mike Koendermans, Jitse Kramer, Marvin Mulder, Jarno Hams. Gaat hij voor zijn achtste titel?